ben hier met mijn broertje, mijn moeder en mezelf natuurlijk. Ik vind het hier heel leuk. Ik ben Lucas en nu groetjes uit Zwolle en Best. Ik doe de groet aan mijn buurvrouw. En ik wilde een groetje doen aan mijn opa, want die is geopereerd aan zijn heup. En mijn mama, papa en broertje en zussen. Wetenschap, opa. Ik wil groetjes doen aan mijn opa en mijn oma en mijn tante en mijn oom. Ik ben 5 jaar. En papa, en mijn zusje en mijn opa. En ik wil de groetjes aan mijn opa en oma geven. En ik ben 7 jaar. Tegen opa en oma. En ik doe de groetjes aan, vanaf hier aan iedereen. De groeten hier uit Zwolle via mijn opa en oma. En de groetjes doe ik aan meneer 4 jaar. Groetjes aan mama. Aan papa. Doei.